Ik ben de navigatie aan het instellen. Want wij gaan weer een huis bekijken. Wij zijn aan het emigreren naar Frankrijk. Tenminste, we zijn niet aan het emigreren. We gaan een huis zoeken in Frankrijk om er te gaan wonen. En we hebben er weer een gevonden. En dat is hier vlakbij. We waren hier net om wat onderdelen voor de camper op te halen. Want ik had een lampje kapot gereden. Dus je moet even gefixt worden. Dat laat ik je trouwens zien in een andere video in die andere serie op dit kanaal. En nu zijn we dus toch vlakbij dat huis. En ik heb die mensen een appje gestuurd en ze zijn thuis. Dus we gaan gewoon kijken. Dit is wel een iets ander huis, denk ik. Een stuk moderner misschien op de foto's. Ik heb een paar foto's gekregen. Ik heb geen idee wat we gaan verwachten eigenlijk. En dat is wel spannend. Een keer wat anders. Voor mij is het een moderner huis met een hoop mogelijkheden. Zo te zien, daar komt Nancy ook weer terug. Deze is uitgelaten. Ik ga even de navigatie verder maken. En dan zien we u straks bij het huis. En zoals altijd mogen we de binnenkant filmen. Filmen we de binnenkant. Zo niet, dan de buitenkant. En dan komen we dan daarna wel vanzelf weer terug. Met een hele uitgebreide uitleg van wat we hebben gezien en meegemaakt. Dit is Op pad met Dennis en Nancy. En zij emigreren naar Frankrijk. In deze serie nemen ze je mee op weg naar hun nieuwe leven. Met de camper. Op zoek naar een plek in Frankrijk. Een huis met sheets en ruimte voor camperaars. Dit is hun avontuur. En jij beleeft het mee in deze serie. En we zijn er alweer. Ja, het nieuwe huis wat we gaan bezichtigen. Ja, vlakbij Marmande ligt het huis. Of staat het huis, het ligt niet. Ja, Het staat. Het staat. En er ligt zo'n van die dorpjes rondomheen en daar staat deze. En dit is wel een knoepert volgens mij. Ja, volgens mij ook. Er zit ook een sheet in. Het laatste huis in een doodlopend straatje. Ja. Dan wilde ik ook zeggen, lekker zwembad. Ja, en met een infinity bad erbij. Voor mij is het een heel groot huis. Met een sheet erin, maar die zitten nu gasten in. Maar die komen hier al voor de 9e keer, hoor ik net. Dus het zal wel heel goed zijn. En ook daar mogen we even kijken. En we laten jullie gewoon alles even zien. Le soleil se pose au bord des vieux volets, sur les pierres blondes usées par les étés. Le café fume encore au coin de la maison, et le temps semble oublier le bruit des saisons. Les tournesols dansent au souffle du vent léger. Les hirondelles tracent des rêves dans le ciel d'été. Au loin les cloches parlent doucement du jour. Ici la vie avance sans jamais être trop courte. Les chemins nous ramènent toujours vers la lumière des beaux jours. Oh, la douce France des chemins oubliés, des jardins sauvages et des soirs de thé. Prends ma main, ralentissons le temps, sous le soleil doré des champs. Dans le silence des vieux murs, on retrouve l'essentiel le plus pur. Le pain encore chaud repose sur la table en bois. Les rires des voisins voyagent jusqu'à toi. Une partie de pétanque sous les platanes anciens, et la lune qui promet demain sans lendemain. Le chat dort à l'ombre près du vieux portail. Le parfum de lavande accompagne le détail. Il ne faut pas grand-chose pour apprendre à respirer, seulement un ciel immense et le courage
privilège d'habiter. Les chemins nous ramènent toujours vers la lumière des beaux jours. La douce France des chemins oubliés, des jardins sauvages et des Ja, Nou, we hebben de bezichtigingen weer op zitten. daar zitten we dan. Ja, Op een andere plek bij een château. mooi château achter ons. En nee, deze kunnen we niet kopen. Nee, die is al verkocht. En we zijn nou bij die mensen en dit moet ook opgeknapt worden. Ja. Maar we hebben de bezichtiging gehad. En we laten jullie eerst eventjes zien hoe ongeveer de tekening is van de gite. Tenminste een tekening, hoe de indeling is van de gite. Want dan hebben jullie ook een beetje een idee wat jullie gaan zien. Ja, het is wel even gekladderd, hè jongens. Het is wel even- ja, het en is ik laat Nancy even zien dat ze het ding wel Ja. de camera goed houdt. Dan komt het helemaal goed. En het is niet helemaal zoals het zou moeten zijn, weet je wel. Maar het is globaal, hè. Ongeveer, Dus ongeveer. het klopt niet helemaal exact. Ik laat het jullie even zien. Oh, zo. Ja, zo kunnen jullie het zien. En dan zien jullie hier de slaapkamer, nog een slaapkamer. Dan hebben we hier de woonkamer van de gite. De andere kant is de douche, de wc. Dan is er En een hier nog een grote kast hebben ze nog. voorraadkast. En dan lopen we hier even iets hoger houden. Ja, daar. ja. En de andere is een doorgang naar hun Ja, werkplaats. opslagwerkplaats. Opslagwerk, Ja. ja, inderdaad. Nou, dat heb je ook gezien in deze video natuurlijk. Ik heb Ja. je net voor gezien. Zijn we er een beetje doorheen gelopen. En het huis is wel een beetje anders. Ja. Er zit een hele grote veranda voor alles. Ja. En het huis zelf kom je eigenlijk, hebben ze een tussenkamer gemaakt tussen de werkplaats en het huis zelf. Of je gaat door de dubbele deur heen en kom je meteen het huis uit. En eigenlijk is er gewoon één kamer Ja. met een keuken en een woonkamer. Een eetdeel. Een opstapje naar Een achter toe. stapje. En daar hebben ze een slaapkamer Ja. gemaakt. Ik heb daar ook nog eventjes een heel groot blauw tekeningetje van. Kom je misschien niet goed uit. Laat ik ook weer eventjes heel snel dichtbij zien. Ja, daar is hij. Dan hebben we hiervoor de veranda, Dit is zoals dus- jullie kunnen zien. Dit is die veranda. Dit is een knoeper van het zwembad. Heb je ook wel gezien. Ja, En dan kom je hier zeg maar, dit is die tussenkamer en dit is dan hun opslag. En dan heb je hier dus die huiskamer met de keuken en het opstapje naar het bed toe. En dan heb je hier tussen een trap naar boven toe. En dan heb je boven zeg maar deze indeling nog een keer. Ja. Ja. Zo toch? ja, dat was kort maar krachtig. Ja, zoiets Maar was ja, het. Anders kunnen we het niet zien, want laten zien, want het is namelijk best een groot Ja, huis. we hebben het ook allemaal als het goed is laten zien, maar dan zie je allemaal losse plaatjes. Dus Ja. dan weet je niet precies waar die dingetjes allemaal thuis horen. Dus als maar- jullie zin hebben en jullie denken van hoe zat het ook alweer, kun je Kijk direct terug, ja. terugkijken. De delen die niet af waren, zaten dus boven. En er zat ook één grote kamer bij met die hele mooie stenen. Dat is een hele grote open ruimte van 53 vierkante meter. Maar daar was dus beneden, pal achter die slaapkamer, nog een ruimte in de schuur. Ja, ja. Zo zat het een beetje in elkaar. Ja, en dan naast het huis een enorm zwembad met een Infinity. Ja, pff. Dat ding is geen discussie over mogelijk. Dat is Ja, echt top. prachtig. Ja, prachtig. Maar goed, we gaan toch tot de orde van de dag, want we willen toch niet te lang meer uitbreiden, want de vorige We keer lullen veel was te het veel, al joh. veel te lang. En we gaan toch weer de voordelen even opnoemen en we gaan de nadelen opnoemen. Ja. En dan daarna komen we gelijk bij de conclusie. Nou, het voordeel is, wij vonden het een heel groot huis. Ja. En het is een omgebouwde paardenschuur geweest. En vroeger hoorde het bij het kasteel. Er zit een château pal Ja. achter. En dat château hoorde bij een grote familie thuis. En dit was een stal en een carousel die er ook weer aan zat. Ja. Hoorde het allemaal bij elkaar, geloof ik. Ja. En daar hebben ze dan later nog een keer 5 meter verlengd. Maar het is 150 jaar oud of zoiets, geloof ik. Dat weet Ja, ik het was niet, heel maar oud. ik Ja, het was heel oud. Nou, dat voordeel is dus ook dat er een sheet bij was, of bij is. Je kunt dan meteen aan de gang met die sheeten. Je ziet dus meteen ingericht. Ja, dus, Oké, het is niet onze smaak, maar we kunnen aan de gang. Ja, en het voordeel is ook natuurlijk, wil ik zeggen, dat er een website bij zat dat je meteen gasten had. Ja. En de boekingssite zit erbij. De gite zelf heeft een afgesloten tuin erbij. Ja. Hondvriendelijk. Dus je hebt je eigen tuintje. Die mensen die zitten in een heel ander deel van het huis. Daar heb je geen last van. Dat is inderdaad. Dan wilden wij ook natuurlijk dat er veel land was. Want ja, we hebben natuurlijk campers. En we willen ook makkelijk dat onze camper gestald kan worden. Ja, natuurlijk ook een plan dat we wat campers kwijt zouden kunnen. Dus dan is het land wel makkelijk. 1,3 Dus wij hebben, er is in ieder geval heel veel land. hectare zit er zo bij. Met de optie om nog 2 hectare bij te kopen. Volgens mij heb ik het ook gefilmd. Dan zie je zo'n witte lijn lopen van zijn hekwerk.
Ja. Dat is eigenlijk de grond die erbij zit en een deel bos. En het deel daarachter tot aan de wijnstroken zou je erbij kunnen kopen van een boer, maar die wil er ook misschien afstand van doen. Weet je nog niet zeker. Is niet zeker. Nee. Het voordeel was, er zit een heel groot zwembad bij. Een mooi zwembad. Infinity, hè, zwembad. Een Infinity zwembad met Ja. een eigen ozonsysteem en hij is helemaal zelfreinigend en weet ik het allemaal erop en eraan. Ja. Klein beetje chloor maar nodig. Het was zelfs 2,10 meter diep in het het was heel diep, ja. kant. Dus Automatisch oprolsysteem om weer zo'n liner of zo'n om dicht te maken. Technische ruimte, ja, dat zag er tip-top uit. Ja. Echt supermooi. dat is eigenlijk, dan gaan we eigenlijk naar de afdeling van Dennis. Die was daar wel heel erg blij mee dat er glasvezel was en een goede internet. Er liggen 2 gigabit internetverbinding heen en terug. Ja, daar word ik heel vrolijk van. Ja. Ook wat heel fijn was, is dat de DPE in orde was. Het was volgens mij een D, hè? hè? Ja, een D. D. Dus dat was Dus ook helemaal goed. In de woonruimtes overal dubbel glas, goed geïsoleerd, dat soort dingen. Dat is allemaal geregeld. De septic tank was in orde. Dus dat was ook, Ja, op norm waren ook helemaal. wel mooie punten. Vlakbij de stad. Ja, het is bovenop een heuvel en het ligt vlakbij Marmande. Daar ligt daar beneden en dan heb je alle supermarkten, bouwmarkten, een centrum. Alles is daar. En je had niet het idee dat je daar vlakbij de stad woonde. Nee, je kijkt er niet op. Het huis staat net andersom en die kijkt net de andere kant Ja. op. Dus dat is, daar heb je helemaal last van. En het is binnen onze mogelijkheden. Dus er zijn heel veel mogelijkheden, zeg maar, die je kunt doen. Je kunt uitbreiden. Ja, nog niet lang niet alles is volgebouwd. Nee. Dus het huis heeft nog steeds veel inhoud, Ja. wat niet benut is. Ja, dat is. Echt heel groot huis. Ja, het is een heel groot huis. En dan komen we gelijk weer bij de Ja, we gaan nadelen. vlugger dan de vorige keer. Ja, maar jullie horen wel dat er natuurlijk heel veel voordelen zijn. Het heeft heel veel punten, hebben we vinkjes. Ja, maar ieder huis heeft zijn nadelen. Ja. En ieder huis moet passen. En ik weet, heel veel mensen zeggen dat ook. Je zult nooit een perfect huis vinden. Maar daar zoeken we ook niet. Dat zoeken we ook niet. We zoeken een huis wat past en waar we iets mee kunnen. En waar wel veel vinkjes zijn. Ja, maar we hoeven niet allemaal afgevinkt. hoeven niet allemaal Dat lukt gewoon nee, niet. Nee. Dan hebben we de nadelen. Tenminste, de nadeel vond ik Voor ons. voor ons. Hè, want Hebben we een beetje. het nadeel vond ik zelf de weg. De weg er naartoe. Ik had niet het idee dat ik dacht van, waar gaan we heen? Weet je wel, een mooie weg heen. Oh, even opletten van steeds. Deze had ook een beetje. Ja. Maar waar gaan we heen? Dat idee had ik. En ik vond de toegangsweg, ja, daar werd ik gewoon niet vrolijk van. Zeg ik heel Nou, eerlijk. Nee, het was niet mijn... Hij zit er nog Sorry steeds, hoor, jongens. hè? Dat is een vervelende. Maar ik voelde me eigen daar niet dat ik dacht, Nee. nee. Nee, was je niet. komt van een vrij brede weg. Hè? Dat is gewoon zo'n goede D-weg. Moet je een afslag maken naar rechts. Dan ga je een iets kleinere D-weg op. En dan reed ik hem zo voorbij, want er lag een grindpad. Ik denk, ja, dat is de oprit van mensen. Ja, Maar dat was een weg. En dan kom je langs huisjes. En dan de hoek om en denk, ja, ik hoop dat ik kan keren. En dan zie je dat huis daar staan. Dus je moet wel weten dat het er is. Ja. En nou ja, dat weten de mensen als je woont, weet je wat het is. Maar ik vond wel best wel een gewaagd stukje even. Om Ja. met de camper overheen te moeten. ja, dat ook. En ja, nee, het voelde niet... Jij was niet happy. Nee, Nee. ik voelde me niet... Nee, ik vond de weg niet zo fijn. Dat zeg ik ook eerlijk. Nee. Dan, wat ook een ding was, vond ik zelf, is dat wij al eerder zeiden is, het is dus een paardenschuur geweest. En ik hoorde dus bij het kasteel. En nou blijkt dus dat er eigenlijk om de gebied heen, daar wonen dus ook mensen. En die mensen zijn eigenlijk allemaal familie. En die komen eigenlijk allemaal vanuit het château. Ja, dat is familie van mensen Ja. die in dat château gewoond hebben. En die hebben daar de grond eigenlijk benut om een eigen huis op te zetten. Wat top is. Die hebben het allemaal gekregen van de eigenaar. Ja, ja. Maar dat wil dus wel zeggen dat de broers, zussen, neven, nichten, die wonen allemaal daar. En dat is helemaal niks mis mee. Nee. Maar dat wil wel zeggen, Ja, als je niet in goede aarde valt, dan moet je iedere keer langs al die mensen. En zo, het probleem zit hem daar denk ik ook niet zo in, maar ik vind het gewoon, ja. Ik had dan liever gehad dat het allemaal mensen waren, weet je wel, die niet helemaal familiair van elkaar zijn. Ja, ik denk niet. Ja, Ik weet niet hoe ik het uit moet leggen. Een groot argument is het niet, maar ik heb Nee. ook gezegd van joh, je mag daar komen en het is een recht van overpad bij de gratie van. En ik denk als wij daar een camperplek zouden maken, dat is het volgende puntje, dan moet je dus over dat pad heen. Ja, En een campertje geeft niks. Maar als je een camperplek hebt voor 6 man en je rijdt elke dag wel 1 of 2 campertjes op en neer, Ja. dan denk ik echt dat de mensen gaan mopperen.
Ja, En dan heb je wel een probleem. ja, en er woont er wel eentje naast, vlakbij naast, Ja, laat ja. ik het zo zeggen. Het grootste punt wat we ook vonden is, het is geen vrijstaand huis. Dus Nee. daar komen we dan ook Je meteen hebt het op. niet door, hè? Nee, maar dat is geen vrijstaand huis. En wij vonden tenminste, ja, er is misschien muggenzifterij weer, maar de bovenverdieping van het huis was niet af. Daar waren ze nog mee bezig aan het bouwen. De elektra zat er volgens mij wel al in, Ja. maar geen stopcontacten, geen Ja, verwarming. wel Alles stopcontacten moest nog ongeveer. afgebouwd worden. Kijk, voor sommige mensen is dat een groot voordeel, want die kunnen dat en die vinden dat fantastisch en zien, op, dat gaan we doen. Voor ons is het een nadeel, want ja, ik wil dat soort werk eigenlijk helemaal niet doen. Nee. Dus cosmetisch oké, maar 2 badkamers en een slaapkamer afbouwen en nog een andere ruimte nog van de grond af aan inrichten, Nee. dat is niet waar wij willen. Nee. Daarnaast, wanneer je met de grond niet vlak, Ja. je merkt het vooral in de gieten en ja, een stukje in het huis zelf. Het is op een helling gebouwd Ja. en het is een schuur geweest. Dus je hebt eigenlijk een horizontale bodemplaat gemaakt en die verder nog eentje, er zit een verschil in. Ja, dat klopt. En dan maak je, dus je hebt opstapjes en dat geeft helemaal niks in een schuur. Maar in een woonhuis moet je wel opletten waar je dingen takjes neerzet en ze zitten eigenlijk net in een pad. Ja. En ik denk wel dat je dan went, maar het valt me heel erg op. Daarnaast, omdat het op een helling zit, Moet je ook veel afvlakken voor de campers. juist, de campers moeten, die kun je op de helling neerzetten. Dus jouw hele terrein loopt af. En helemaal vooraan bij de poort zou de mooiste plek zijn om die campers het terrein te laten rijden en Ja. achter naar het bos toe te laten rijden. Dus de weg moet eigenlijk aangepast worden. Er moet een weg aangelegd worden, die moet afgevlakt worden, die moet gedraineerd worden, moet een beetje geleveld worden, hè, want je wilt toch een beetje fatsoenlijk staan. Ja. En dat draineren is nodig omdat de hele grond daar klei is. Ja. En hij zei zelf ook van, joh, als het hier heeft geregend, dan staan onze paarden tot de enkels in de modder. Ja. Ja, en dat doen campers dan dus ook. Haal die er dan maar eens uit. Ja, probeer dat voor elkaar te krijgen. Dus het kan wel, maar je moet alles nivelleren, afgraven Nee. en draineren en dan weer stabiliseren. En dat is best wel een klus. En dan hebben we nog als laatste, want ja, dat is dus de dingen. Nou, tenminste voor mij geldt het dus. Ik vond het huis prachtig. Alleen ik kon niet zien voor mezelf wat ik met het huis wilde doen. En daar bedoel ik eigenlijk mee te zeggen van, zie ik mij daar wonen? Dat kon ik niet zien. En hoe kan ik het mijn eigen maken? Dat kon ik niet goed zien. En ja, we hebben er samen al heel lang over gehad. Ja. Het voelt voor mij dan toch niet, ja. Ik helemaal denk zoals dat het dat moet toch het gevoelstukje Ja. is. Ja. Wij zeggen deze keer kopen we ons huis op het gevoel. Tot op zekere hoogte natuurlijk. En je kunt niet alles op gevoel. Maar als een van ons tweeën zich niet comfortabel bij voelt, dan is het een no-go. En Nancy die heeft het gevoel van, ik kan het niet Ik kan het Nancy niet maken. Nee, niet zoals. We Nee, zaten te ik kijken zie het van- niet. Ik zie het Nee, niet. we hadden een mooie kamer. Die zei, nou, dat kan dan jouw kamer worden waar je een beetje kunt knutselen en kunt doen. En terug zei ze in de camper, ja, dat is helemaal niet, ik vind hem, nee, vind ik niet. Nee, ik vind, Zie je het niet? Nee, ik zie het niet. Nee. En ja. Dus Die veranda. Wij zaten daar aan de koffie, lekker een glasje Mooi. koek te eten. Ah, ik zag me daar wel zitten. Maar dan ga je inderdaad verder kijken en denk, ja. Ja, we moeten hier. willen wij daar wel lang wonen, hè? Kijk, dat is het ook. Kijk, Hè? als we die campers moeten laten vallen, dat is ook nog een Dat optie kan natuurlijk. ook We gaan nog. geen campers doen, maar alleen een gieten. Dan denk ik dat het vlug saai wordt voor ons op die plek. Dat denk ik ook. Ja, dan denk ik dat ik Dat is ook niet de bedoeling. heel snel naar huis wil. Ja. Tenminste, nu eerst terug naar Nederland wil. Ja, of iets anders, en dat is Ja. niet de bedoeling. Dus dan komen we weer bij de conclusie. Je zag hem al aankomen, hè? Ja, de conclusie is, dit gaat het ook niet worden. We Ook al blijven is- kritisch. Ja, ook al is die hartstikke mooi. Ja. Maar het huis past niet bij ons. Ik vind het een prachtig huis om te zien. Ja. Mogelijkheden, wauw, geweldig. Maar nee. Met wat wij van plan zijn, moeten we of dingen laten vallen of te veel sleutelen. Ja. Om dat voor elkaar te krijgen. En dan nog is het gevoel er niet. Ja, dan is het, dat moet je niet doen. Nee. We hebben het niet eens over de prijs gehad met die mensen. Hij zei, het is een vraagprijs. Ik zeg, ja, maar zover zijn we nog niet. Nee. Dus We hebben er even over nagedacht, want ja, dat was moeilijk. Ik vond het dit wel een lastig, maar ja, ik vind het wel mooi, maar Ik vind Hans zo'n vent, Ja. die heeft ons ontvangen. Fokje was niet zijn vrouw. Die was naar een paarden toe, geloof ze ik. hebben ons goed, tenminste ze heeft goed alles verteld, Zo. goed informatie gegeven, dus daar ligt het niet aan.
Het staat ook voor me pas net te koop weer, want het heeft al een keer eerder te koop gestaan. Het staat pas net te koop. Ja. En dit komt wel goed voor ze. Dat weet ik zeker. Jawel, Weet ik zeker. denk ik ook wel. Dus ja, dat is het jongens. Dat is hem weer niet. Nee. Nee. Wil je trouwens meer details over dit huis en wat wij er heel erg van vinden van financieel en wat andere kleine dingetjes die we Ja. niet in deze video noemen? Die we niet hebben genoemd, nee. Wij hebben voor mensen die echt inside information willen hebben, is er kun je reisgenoot worden. Dat leggen we hieronder even uit. Dat is een petje af pagina, maar dat is voor een kleine groep die dat echt de moeite waard vinden. Voor degenen die dit voldoende vinden, ik denk dat we heel veel informatie geven. Ja. Maar wil je echt helemaal dieper in, dan kunnen we 1 op 1 op die andere pagina. Ja. Dus voor nu zeggen wij weer tot de volgende keer. Tot de volgende emigratievideo. Ja. Volg ons in onze playlist. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende video. Ja. Doei doei. Doei!